Ja, het centrum van de gemeente Zundert. De oude weg naar Antwerpen, maar nog altijd heel veel verkeer. En een heel leuk historisch stadhuis. Hier in de gemeente Zundert denkt men na over de toekomst. En dat is natuurlijk een goede zaak. En de blik is dan gericht op het jaar 2025. Ja, en dan moet je vragen kunnen beantwoorden als: wie wonen er straks in de vijf kernen van deze fraaie Brabantse gemeente? En waar verdienen die mensen hun brood mee? En welke voorzieningen zullen ze nodig hebben? De ouderen, maar ook de jongeren. Maar voordat je die vragen goed kunt beantwoorden, zul je eerst moeten realiseren dat die gemeente Zundert ook een verleden heeft en een heden. En dat je pas iets kunt zeggen over de toekomst als je je eigen DNA kent. Typisch Zundert is gemoedelijkheid. Het bloemencorso en de aardbeienfeesten. Schietverenigingen, voetbal, tennis, van alles. En de boomkwekerij. Dat zijn gezellige mensen die weten wanneer ze ergens voor moeten zijn. En niet zomaar nee zeggen. Er wordt ontzettend hard gewerkt in Zundert. Mensen beginnen vroeg, stoppen laat. Het bekende derde schof, zoals ze dat in Zundert noemen. Plus dat je vaak voordelen kunt hebben omdat je wel eens iets goedkoper in België kunt krijgen. Je stapt zo makkelijk een andere cultuur binnen. Is Zundert in de loop der tijden veranderd? Ja, heel veel. Veel buitenlanders komen hier allemaal werken. En veel huizen erbij gezet. En er komen heel veel Belgen boodschappen doen in Zundert, dus dat denk ik ook weer heel goed. Met vrienden en kennissen maken we gewoon een mooi leefbaar dorp hier. Dus jij blijft in Zundert wonen? Ik heb pas een appartement gekocht, dus ik heb zelf een plan om hier in Zundert te blijven. Ik moet eerlijk zijn, ik ben een van de mensen die heel weinig in de grote stad haalt. Omdat hier gewoon bijna alles is. Alleen ik ga naar de grote stad voor het ziekenhuis. Maar kleding, uitgaan, alles is hier gewoon echt wel goed op peil. Ook dat feit dat onze harmonie al 170 jaar bestaat, geeft toch een enorme saamhorigheid binnen de gemeente Zundert. Het verenigingsleven zit echt. Dat wordt overgebracht van generatie op generatie naar de jeugd toe. Want in Corso, om dat maar als voorbeeld te nemen, is, zeg ik altijd, van 8 tot 88 is daarmee bezig. Een heel jaar. Niet minder dan 19 van deze gigantische tenten vind je in de gemeente Zundert. Hier ook in de buurtschap Klein Zundertse Heikant. En u bent ongelooflijk druk bezig om hier de mooiste praalwagen van het hele Corso in elkaar te steken. Dat doen we samen met heel veel andere mensen van de buurtschap. En ik mag een stukje leiding geven aan de buurtschap samen met de rest van het bestuur. Ja. Mijn ouders, maar ook opa en oma, die hebben er volgens mij samen mee opgericht. Mijn vader was heel fanatiek Corso-man. En ik denk dat ik het van mijn vader wel overgenomen heb en dat het echt in de genen zit. Ik zie het ook weer bij de jongere generaties die ons weer opvolgen. 25, 20 jaar mensen nu, maar ook onze kinderen, 17, 18 jaar, 15 jaar, nog kleiner, zijn allemaal fanatiek met het Corso. Ik denk dat het mij weer binnen Zundert houdt. Dat meen ik echt. En heel veel van onze familie en andere mensen, ontwerpers, ja, noem maar op. Ik denk dat wel Zundert bij elkaar houdt. Ik sta op de camping in Zundert. Camping internationaal. Wat is nou volgens u typisch Zunderts? Ja, het gemoedelijke van Brabant. Dat trekt toch wel heel erg aan, vind ik hier. Het is toch heel anders dan het rumoerige Westland. Nou is de overeenkomst dat het Westland natuurlijk bekend staat ook vanwege de tuinbouw. Ja. Maar die heb je hier ook volop. Ja, klopt. Wij zijn ook eigenlijk van plan om deze kant op te komen. U hebt een bedrijf? Wij hebben niet zelf een bedrijf, maar mijn man die werkt wel in de tuinbouw. En omdat hier ook veel tuinbouw is, hebben we eigenlijk zoiets. En omdat Brabant heel erg aantrekt, hebben wij eigenlijk zoiets van, we willen deze kant wel op. Meneer, waarvoor staat u hier in de rij? Ik ga de banketten bekijken.
van de Corso-wagens voor het komend jaar? Bijna iedereen die ik in mijn omgeving ken, die gaat naar de Bloemencorso-tent of die helpt er anderzijds bij. Ik ben bestuurslid van Bloemencorso Zundert en het is het cement van de sociale structuur in Zundert. En wij hebben dus ook geen hang jongeren of hang ouderen. Dat is allemaal bij elkaar gevoegd en dat is het hele jaar bezig. TV Zundert, what is that? Rost TV is de plaatselijke omroep van de gemeente Zundert. Je zendt in 4 kerkdorpen uit en wij hebben wekelijks een nieuwe uitzending van actuele programma's. En om de 2 weken hebben we een langer programma. En de gemeenteraadsverkiezingen die zenden wij rechtstreeks uit. En dat wordt ook zeer gewaardeerd door de mensen die de politiek een beetje volgen. Maar is Zundert nou ook een gemeente met die 5 kernen waar jonge mensen veel toekomst hebben? Nou, dat wordt steeds moeilijker. Want er is weinig industrie, er is veel agrarische sector, boomkwekerij. En daar zijn weinig mensen voor te vinden. En dat is ook het gevolg dat hier veel buitenlandse werknemers komen. Dus de jongeren die is hier niet zoveel toekomst meer. Lopen nou de scholen hier in Zundert ook het gevaar dat ze moeten krimpen? Absoluut. Dat zien we uitdrukkelijk. We zien al een paar jaar dat dat aan de gang is. En dan praat je niet over kleine aantallen. Het gaat best wel snel. We zijn toch in een jaar of 5-6 teruggegaan van 1400 leerlingen naar zo'n 1000 leerlingen. En daar is voorlopig nog geen einde aan die krimp. Maar wat kan je daar dan aan doen? Ik denk dat Zundert aan zijn leefbaarheid moet werken. Leefbaarheid van de wijken. Leefbaarheid in economische zin. Dat we ons allemaal enorm scherp moeten maken om te zorgen dat de jeugd in Zundert blijft. En dat ze het hier aantrekkelijk vinden. Ja. Maar de mogelijkheden voor voortgezet onderwijs zijn beperkt in Zundert. En als je echt iets wil, dan moet je al heel snel naar Breda bijvoorbeeld. Hè? Dan moet je naar Breda. Dat zijn de kinderen hier van oudsher gewend. Iedereen is groot geworden om naar de middelbare school in Breda of Etten-Leur te gaan. Dus daar ligt het probleem niet. Het terughalen van de kinderen is belangrijk. Dat ze zeggen van nou, we hebben nou onze studie voltooid. We gaan terug naar Zundert en daar gaan we onze toekomst opbouwen. Als je in de agrarische sector werkzaam bent, zoals ik, is er werk genoeg, denk ik. Alleen op het moment dat je economie gestudeerd hebt of andere richtingen, dan is het lastig om hier een goede baan te vinden. Opvallend is dat boskoop altijd genoemd wordt, maar dat ongeveer 70-80% van het boshaagplantsoen gewoon in Zundert staat. Ik denk dat de boomkwekers heel bescheiden mensen zijn en niet graag op de voorgrond gaan staan. Van oorsprong uit werd de handel vanuit boskoop gedreven. De andere boomteeltgebieden leverden hun producten in boskoop en zodoende kwamen zij sterk op de kaart. We hebben hele goede PR gemaakt. Dat moeten wij ook gaan doen. Ik denk dat wij de handel naar ons moeten halen en van ons uit moeten gaan versturen naar heel Europa. Ja. En misschien ook wel onderzoek, onderwijs, logistiek. Ja. Het zijn de speerpunten van Triport onder andere. Ja, met handel maak je logistiek en met logistiek maak je handel. Dus het versterkt zich gewoon. Het gaat hier naar het oosten via Eindhoven. Het gaat naar het zuiden naar Frankrijk. Het gaat naar het noorden naar Scandinavië richting Utrecht. Dus we zitten op de slagader van Europa. Maar nog niet iedereen is aangesloten bij Triport. Nee. De boomkweker is van origine een hele conservatieve man. Die houdt wat hij heeft en kijkt even de kat uit de boom voordat hij iets nieuws gaat doen. Wat zijn hier nou de belangrijkste issues voor jongeren zoals jij? Betaalbare woningen, leefbaarheid in de zin van uitgaan en activiteiten die hier te doen zijn. Zundert bestaat uit 5 kernen, die wil je allemaal leefbaar houden. Ja. Ja, dat gaat een heel lastig punt worden, omdat er wel een paar Zundert en Rijsbergen die omvang hebben dat ze niet krimpen, maar vooral de kleine kerkdorpen, die gaan het zeker moeilijk krijgen. En hopen dat ze met betaalbare woningen de jeugd daar kunnen houden. In 1707 werd het Sint-Joris-gilde in Rijsbergen heropgericht. En u bent de keizer, meneer Martens, van dit gilde. Ja, dat ben ik sinds 2007. Bent u optimistisch? Ja. Ik denk dat je altijd optimistisch moet zijn in de zin van de samenhang die er zou kunnen zijn tussen die diverse kernen van de gemeente Zundert. En met name het sociale aspect wat er komt kijken van verenigingen zoals een gilde. Bijvoorbeeld, wij zijn een gilde in Rijsbergen, maar in Rijsbergen is nog een andere gilde, Sint Wafel. Maar in Klein-Zundert is Sint Willibordus, in Wernhout is Sint Jan. En dat is natuurlijk al dat het verspreid is over de gemeente, over diverse kernen. En die samenhang is er eigenlijk al. Als je gezamenlijk een aantal zaken kunt doen als gilde, kun je dat ook. Als andere gemeenschappen doen, kun je het ook in zijn totaliteit proberen te bereiken. Nou kennen wij op de topografische kaart van Nederland natuurlijk Rijsbergen altijd nog als een hele aparte entiteit. Is dat nog altijd zo?
Het is natuurlijk toch niet te ontkennen dat het vanuit historisch perspectief natuurlijk toch nog steeds een eigen gemeenschap is. En die kan ook zijn rol spelen in de toekomst van de gemeente Zundert. Op een heel positieve manier, denk ik. Door ook deel te nemen aan alle activiteiten die er binnen een gemeente zijn. En dan met name spreek ik dan natuurlijk vanuit het gildewezen. Maar er zijn nog wel andere verenigingen. Bijvoorbeeld de Heemkundige Kring is ook niet mis natuurlijk. Die toevallig de drie heerlijkheden Zundert Rijsbergen heet. Dus wat dat betreft is er al een zeer grote vereniging met een 350 leden. Die ook heel actief is op dat gebied. Ja, boomkwekerij en een Zundert, dat hoort bij elkaar. We hebben hier ook Tripoort. Maar dat je in datzelfde Zundert ook een melkveebedrijf tegenkomt, ja, dat wist ik helemaal niet. Een melkveebedrijf van de familie Jochems. Hoeveel stuks melkvee vind ik hier, mevrouw Jochems? Wij melken hier ongeveer 45 koeien. Waarvan wij op dit moment 39 koeien melken en 6 staan er droog. Ja. Bent u een van de weinige melkveebedrijven hier? Nee, er zijn verhoudingsgewijs nog best veel melkveebedrijven. Maar of ze nou allemaal toekomst hebben, zeg maar dat ze er over in 2025 nog zijn, dat vraag ik me af. En waar ligt dat dan aan? Dat ligt aan het feit dat een aantal bedrijven gewoon te klein zijn. Dat er de boeren ouder worden en geen opvolger hebben. En de ruimte is natuurlijk maar beperkt in Zundert. Boomkwekers kunnen veel hogere prijzen betalen voor grond dan een melkveehouder. De opbrengst per hectare is veel hoger. Dus ja, dan is het voor een melkveehouder niet meer aantrekkelijk om grond te kopen. Dus over een aantal jaren staan hier ook allemaal boompjes in rijen? Nee, dat denk ik niet. Ik heb u al verteld over de melkveebedrijven die blijven in Zundert. Die zullen groeien in aantal melkkoeien. En die zullen toch voer nodig blijven hebben. Dus bijvoorbeeld het telen van voer voor een ander bedrijf is een optie om hier toch mee door te kunnen gaan. Maar wat zijn nou de pijnpunten voor Zundert op dit moment? Als ik kijk naar de agrarische sector, dan denk ik dat vooral de ruimte die beschikbaar blijft voor de agrarische sector, dat een heel moeilijk punt is. Op dit moment is het bestemmingsplan buitengebied, zijn ze mee bezig om dat te vernieuwen. Ik denk dat het heel belangrijk is dat we gaan beseffen dat de agrarische sector, of het nou boomkwekerij of weiland of maisland is, dat is ook natuur. We zien hier ook heel veel mensen die van buiten komen. Ik denk dat ook nodig is. Willen wij als agrariërs het werk gedaan krijgen met onze eigen mensen, dat lukt niet. Er is veel meer werk dan er mensen zijn die werk zoeken. En ik denk dat er verhoudingsgewijs ook heel goed gezorgd wordt voor deze buitenlandse werknemers. Als ik kijk naar aardbeientelers die woonunits op hun bedrijf hebben staan, maar daar ook nog allerlei zaken omheen organiseren, denk ik dat dat een prima oplossing is. Voorwaarde is denk ik wel dat ze de kans hebben om te integreren. En wat vindt u van Zundert? Ik ging hier komen voor werken. Ik wil ook werken. En hebt u naar uw zin hier? Ja, ik wil het zien. In het zomerprogramma lopen bij ons altijd een hele hoop scholieren mee. Ja, dat zie ik de toekomst. Als er van die scholieren maar 10% blijft hangen, hebben wij genoeg aanwas. Ja. Maar dan praat je gelijk over arbeidsvoorwaarden. Hoe ga je met je werknemers om? Ja, ik vind dat je ze fatsoenlijk moet betalen. En iemand die fatsoenlijk salaris verdient, is genegen om te werken. Maar uiteindelijk zie ik u toch kijken in de richting van gewoon een Europese arbeidsmarkt. Ja, absoluut, absoluut. Het is Europese Unie. We leven in zo'n situatie. Er is vrij verkeer van arbeid. Laten we dat ook zo houden. We moeten proberen samen hier te gaan wonen en te werken. En ik denk dat het ook noodzakelijk is, willen we onze standaard in Nederland behouden blijven. Ik denk dat ze allemaal even lekker zijn. Ja. Daar hoeft geen suiker op, heerlijk. Helemaal niet. Nee, hè? Lekker zoet. Nou kom ik hier over 10 jaar nog eens langs. Hoe groot is dan Lodders kwekerij? Misschien wel heel klein. Maar dan is de kwekerij al klein, maar de handel heel groot. Dus dan heb ik het omgedraaid.